Santo, sia cuboso. Bon tardi. Lieve mensen, gastvrijheid en naaste liefde zijn zaken die we allemaal wel zouden willen betonen. Toch zijn we hier vaak bijzonder selectief. Vandaag houdt God ons hierin de juiste maat voor. Ook al vraagt dit van ons om ons kruis op te nemen. Het zal niet zonder beloning zijn. Stellen wij daarom deze viering ons hart open voor Hem, die graag bij ons te gast wil zijn. Laganos confessa nos picanan pa nos por celebra, na un manera digno, e mysterion sagrado di nos fe, mita. Mara Dios, Todopoderoso, por mostrarnos su misericordia, perdona nos picanan y líbanos na vida eterna.
zij met u. Laat ons bidden. God, onze Vader, gij kent ons zoals wij zijn. Gij houdt van ons allen en schenkt ons het leven. Wij vragen u, breng ons tot inkeer, zodat wij ons tekort aan liefde inzien, zodat we onze zelfzucht ombuigen tot waarachtige zorg voor de mens naast ons. Zoals wij ons bevrijden van alles wat ons vasthoudt, laat ons groeien naar Jezus, onze Zoon, die met u leeft en heerst vandaag en breng alle ons tot inkeer, zodat wij ons tekort aan liefde inzien, zodat we onze zelfzucht ombuigen tot waarachtige zorg voor de mens naast ons. Zoals wij ons bevrijden van alles wat ons vasthoudt, laat ons groeien naar Jezus, onze Zoon, die met u leeft en heerst vandaag en breng ons tot inkeer, zodat wij ons tekort aan liefde inzien, zodat we onze zelfzucht ombuigen tot waarachtige zorg voor de mens naast ons. Lectura voor de boekie di Dos Reina. Un dia Eliseo abaixo. Aya tabata biba rico, u a insisti pa queda come. For di edia ki ora ku Eliseo passa sholem, di prome lectura come aya. Lectura for de ora abireina sa. Musa Eliseo abaixo. Aya tabata biba cerca nos ta un hombre insisti pa queda come. Laga nos traga in campo ki ora ku Eliseo passa sholem, di prome lectura Cama es figura, misa, reina, Musa, Eliseo, abaixo, ya aya, cerca queda. Un dia que Eliseo a volve passa, ela vai em campo ribadak para sossegar pouco. Eliseo apunta seu servidor Gehazi, que estava a companhia. De que maneira nós por mostrar a Senhora nos gratitude? Gehazi a contestar. A senhora não tinha e sua casata de idade avançada acaba. Profeta Eliseu avisa seu servidor, chama a senhora. E ora que a senhora chega, ela queda parada dentro entrada. E ora Eliseu avisa. Outro ano, dentro o mesmo tempo aqui, lobo carga homem dentro braça. Palavra de Deus. Corta canta salmo. Eternamente lo mi canta, Señor, su bondad. Eternamente lo mi canta, Señor. Pa sempre mi que canta, Señor, su favor, mi que pa un generación tras de otro, sin ya conocer vos fieldad, foi mi boca. Por favor, dei para sempre, de denchelo, e bota funda, bo fieldad. Pastor, eternamente lo mi canta, Señor. Feliz está el pueblo, cusa con aclamabo, tanta cana de luz, vivo presencia, Señor, por nombre nanta gozo, di día den y día fo, por obra nan gusto, es seitan nan orgullo. No mi canta, Señor.
motivo de boa graça, nos talanta cabeça, para sobrar a vos senhoras coe nos escudo, a vos Dios santo de Israel, aduna-nos un rey, eternamente no me canta, Señor, su bondad. De dos lectura, saca voor de boekie de Romanen. Romanan, no lubida ku esnanku a uniku Cristo Jesus, pa medio de bautismo, a uniku ne, den su morto tambe. Que men, ku pa medio de nos bautismo, nos tabata dera e muri junto com Cristo, pa mescos ku ela queda lanta for de morto, pa medio de e poder glorioso de Tata, nos tambe lo lanta for de morto pa viva vida novo. Una vez que nos amuri com Cristo, nos tem fé que nos lo viva junto com Ele também. Pa sombra nos sa que una vez que Deus alanta Cristo for de morto, lo e no muri mais. Morto não tem domínio riba gemas. Pa sombra ora Cristo amuri, el amuri é sumbia ei e não ta muri mais enquanto pica. A worku eta biba pa Deus. Mescos boso tambi, sigur, mester considera boso mes morto pa pica, pero vivo pa Deus, ya que boso ta uni com Cristo Jesus. Palavra de Deus. Señor sea coboso. Proclamación del Evangelio de Jesucristo según San Mateo. Jesús avisa sus dos discípulos e sun custima su mama of tata, mas cup mi. Nota digno pa pertence deze nami, e sun custima su ju homber, of ju mujer, mas cumi. Tuta digno pa pertence deze nami. E sun cu no hisa su crucifix mi, no tan digno di pertenece nami. E sun cu burba gana su vida. Lo perde e sun cu perde su vida pa mi motivo la hanye. E sun qui recibi bozo, ta recibi mi e sun, cu recibi mi, ta recibi e sun cu amanda mi. E sun cu recibi un profeta pa sobra eta profeta. Lo hanya recompensa di un profeta.
I esun ku risibi non hombert hustu. Lo hanya recompensa di un homber hustu. Mita sicura bozo. Ken ku duna maske ta een glas di ava frui amna. Und die mi discipelnan die mas shiki pasobra eta mi discipula. Lo no queda sin hanya su recompensa. Palabra di Señor. Lieve mensen, ik was vandaag wat laat. Ik was op tijd, maar ik kwam bij de West Point achter dat mijn tas met spullen vergeten was. Dus ik moest terug en daarom kwam ik op het laatste nippertje binnen. Wie meer van zijn vader of moeder houdt dan van mij, is mij niet waard. En wie meer houdt van zijn zoon of dochter dan van mij, is mij niet waard. Lieve mensen, wat Jezus vandaag zegt in het evangelie klinkt chockerend. Het lijkt er immers op dat hij niet wil dat we van onze familie houden. Want hij staat boven alles. Maar zo bedoelt Jezus het niet. Wat hij wil is dat Gods liefde een stevige bodem vormt waarop een relatie gebouwd zijn. Met Gods liefde als fundament zullen we onze familie en andere mensen niet minder, maar rijker en dieper en eerlijker beminnen. Terwijl we zonder dat goddelijke fundament veel misschien meer van onszelf dan van gelijk wie anders zouden houden. Het zijn niet de enige merkwaardige woorden in het evangelie. Jezus zegt immers ook, wie zijn kruis niet opneemt en mij volgt, is mij niet waard. Moeten we dan met z'n allen gekruisigd worden? Natuurlijk niet. Ons kruis opnemen betekent echt niet dat we ons kruis moeten dragen onderweg naar Golgotha, zoals Jezus op Goede Vrijdag. Maar het kruis dat Jezus bedoelt, kan wel allerlei richtingen uitgaan. Het kruis van de ellende die we vaak moeten ondergaan. Problemen met onze gezondheid, misschien problemen op het werk, misschien problemen in het gezin, met een zoveelste opname in een ziekenhuis. Kruisen genoeg om te dragen. En ook kruisen van een heel ander soort. Kruisen van eigenbelang, van egoïsme, van ruzie. Kruisen van eigen groot gelijk. Kruisen van al onze gebreken en tekorten. Neem al die kruisen op, zegt Jezus. En vervang ze door de kruisen van liefde en vrede. En ook van kracht die je krijgt als je Jezus volgt. Dan bewandel je de goede weg. Dan worden pijn en lijden draaglijk. Dan denk je niet meer aan jezelf, maar alleen aan je medemens, de naaste. En dat sluit dan weer helemaal aan bij de eerste lezing van vandaag. Een welgestelde dame nodigt de profeet Elisa uit om telkens als hij in de buurt is, bij haar te komen eten. Via deze dame zien we dat gastvrijheid vandaag centraal staat.
De gastvrijheid om God in je leven toe te laten. De gastvrijheid ten opzichte van je medemensen, ook als dit een vreemdeling is. Precies daarvan geeft die vrouw een heel sterk voorbeeld. Ze nodigt Elisa niet alleen uit om bij haar te komen eten, maar bouwt in overleg met haar man zelfs een comfortabele kamer, waarin de profeet zijn intrek kan nemen. En zo laat ze God echt binnen in haar eigen woning, want ze ziet in de profeet een heilige man van God. Bij die gastvrijheid sluit Jezus direct aan. Vandaag in het evangelie. Wie een profeet opneemt, omdat hij een profeet is, zal ook het loon ontvangen van een profeet, zegt hij. En wat is dat loon? Dat is het dat je Jezus opneemt, dat je God direct toelaat in je dagdagelijkse leven. Want de profeet die je opneemt, zou immers ook Jezus zelf kunnen zijn, vermomd als een vreemdeling, als een arme, als een bedelaar, als een hulpeloze mens onderweg. We weten allemaal maar heel te goed dat zulke gastvrijheid niet altijd vanzelfsprekend is. Kunnen we ons inbeelden dat we hetzelfde zouden doen als de vrouw in de eerste lezing? Dus een vreemdeling niet alleen uitnodigen om bij ons te komen eten, maar ook nog een kamer vrijmaken of bij te bouwen waar de man telkens als hij in de buurt is zijn intrek kan nemen. Ik denk dat weinig onder ons zo gastvrij zouden zijn. Lieve mensen, Jezus volgen in al onze woorden en daden, dat is zeker niet altijd gemakkelijk. We hebben immers ook onszelf, ons gezin, onze familie en onze zorgen. En wellicht vinden we het allemaal normaal dat onze aandacht in de eerste plaats die richting uitgaat. Maar dat lijkt nu dus direct in te gaan tegen de weg die Jezus vandaag aanwijst. Dat is de weg om God direct toe te laten in je eigen leven. Zodat het niet wij zelf, maar Hij het fundament is van ons bestaan. En de weg van die gastvrijheid voor onze medemensen, wie of wat we ook zijn. Het zijn veel eisende wegen. Maar gelukkig wijzen ook kleine weggetjes al de goede richting in. Want Jezus zegt immers, wie een van deze geringste mensen een beker koel water te drinken geeft, alleen omdat hij een leerling van mij is, zal zeker beloond worden. Dat verzeker ik u. Laten we ons allemaal inspannen om ook via die kleine dingen te laten gaan. Dat we ons echt inzetten om Jezus na te volgen. Amen. Profession di fe. Mi ta keer. Bidden we ons voorbeden. Pai
Iglesia de Dios, si di predicar que turgente por llegar a casa de Tata Celestial, por medio de Jesucristo su justima. Oh Senhor, Senhor, nós te pedimos, ajuda tu sacerdote, de na tarefa de predicar Cristo su mensaje de amor. E láganos vida mes, sea um testemunho vivo de mensaje aqui. Oh Senhor, Senhor, nós te pedimos para ajudar-nos a combater maldade, para nos combater maldade e miséria, para assim alegria por seguir reina meio de nós. Oh Senhor, nós te pedimos, Senhor, para nos liderar de pueblo, para não por lograr formar mundo caminha não tem guerra, miséria, nem discriminação mais. Oh Senhor, ave também nos queresta para os membros de Wendgroep, Ryan Kleinmoeder, que pronto a regressar a sua isla natal, Corsalbeck. Oh Senhor, nós que agradecemos, nós pedimos, Senhor, para agradecimento para Deus, para Emilio Peters, que a sua master. Oh Senhor, além de agradecer a Deus, que ele acaba seu estudo. Glória a Deus. Oh Senhor, nós estaremos para ensinar que a hasi aya ding eluna aqui, ou que vai hasi aya. Pa Angelo Fornerino, pa Liluska Wanapa, pa Roosje de Palm, pa Minuska Copra, pa Aranza Copra, pa Elba Mercera, pa Marcel Beumer, pa Aiden Roch, pa Maherlani Regina. Dios bendicionana y donanan hopi años más de vida, salud, amor y felicidad. Oh Señor, también nos reza ave para estar que sufrir quebrante de salud, para Chardey Peters, para Edisona Peters, para Rudy Doran para un pronto recuperación y para Liluska Wanapa. Oh Señor, nos resta para nos defuntos, para Frida van Eyma, para Stanley van Eyma, para Juan Tomás Maduro, para Lilian Frey, para Mimi Fornerino, para Frans Eisen, para Nini Eisen, para Gerard Meulenkamp, para Norman Alejandra, para Sidney Caroli, año de fallecimiento. Panahia Abdallah. Senhor, donanan sosiego eterno, luz eterna, luz tapanang, panan sossegar na paz. Amém. E também nós trazemos também para defunto Sylvie Flanders, que a falecer na idade de 94 anos. Senhor, dona Sylvie, sosiego eterno, luz eterna, luz na paz, e sossegar na paz. Amém. We bidden voor de zieken in onze familie- en vriendenkring, voor de zieken in onze geloofsgemeenschappen, voor de mantelzorgers en al de zorgwerk de kracht naar kruis mogen ontvangen, voor een bijzondere intentie, uit dankbaarheid en voor de vrede en gerechtigheid in de wereld. En al die intenties die uitgesproken of leeft in ons hart, wil samenvatten in het wees gegroet. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van zijn dood. Amen.
Tot zover de liturgie van het woord, de liturgie van de Eucharistie. Het altaar wordt klaargemaakt. Ondertussen zal het collect worden gehouden en we zingen het offerandelied. Bid, broers en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God de Almachtige Vader. Heer, zoveel dingen om ons heen zijn tastbare tekenen van uw goedheid voor de mens. Maar bovenal danken wij u voor dit brood en deze wijn, waarin wij onze bereidheid uitdrukken geheel aan u toe te behoren. Laat deze gaven voor ons het sacrament zijn van uw Zoon Jezus Christus, onze Heer. Amen. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal. Uw grootheid is niet te doorgronden. In uw goddelijke kracht zijt gij de zwakke mens te hulp gekomen. Uit onze eigen sterfelijkheid hebt gij het geneesmiddel ten leven genomen
En aan hen die verloren waren, hebt gij langs de weg van hun ondergang behoud en redding gebracht door Christus onze Heer. Door wie de engelen die eeuwig staan voor uw troon, u vol vreugde aanbidden, koning in majesteit. Laat nu ook onze stem meeklinken in het koor en wij smeken u dat ook onze hulde wordt gehoord als u ter eer dit lied wordt aangeheven. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gave met de dauw van de Heilige Geest, dat ze voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam ik na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten, tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van ons geloof.
Zijn dood en verrijzenis indachtig God, bieden wij u aan, het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u, omdat u ons waardig keurt, om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen we in het lichaam en bloed van Christus. En wij smeken u, dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk, verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt. Eén heilig volk met Leo onze paus en Gerardus onze bisschop en alle die heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen wij op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen en met alle heiligen, die hier eens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden, het eeuwig leven deelachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Pa medio didier, junto cune idem die, nabo dios data todopoderoso, tu unidad di Spiritu Sancto, tu honor y gloria, den tu siglo di siglonem. Uniden e mesun spiritu, nos por hesa cu confianza e oración cu nos arisibi, di nos divino Salvador. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij gesteund door die barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus Messias, uw Zoon, want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt u aan de apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede uw naam en maak ons eenheid die leeft in eeuwigheid. En de vrede des Heren zij altijd met u. En geef elkaar een teken van die vrede.
Gozo da esnan, kuta kumbida, na cena di Señor, ata elamsi di Dios, kuta kita pica di mundo.
Laat ons bidden. Eeuwige God, in heel de schepping klinkt uw woord. Voor ieder mens die maar horen wil. Jezus spoort ons aan de weg te blijven gaan die leven geeft en vrede brengt. En we bidden u. Mogen zijn boodschap ons doen groeien in verbondenheid om te leven naar zijn voorbeeld. En hen die ons zijn voorgegaan. Dit vragen we u vandaag en morgen en alle dagen. Amen. Romana que sigue un par de participación. Nos sigue celebración aqui na Pedra São Paulo, que era já domingo, 12 de julho, que me di aqui 12 manco josque, e dia para 3 horas da tarde. E dia pastor Curtis for de Corsal, lota nos celebrante, e a celebração aqui, maneira costumar, lo começar 3 horas da tarde. God's Promise Ministry tamelo anima nos misa e dia Romanan tuma nota si, dorku e misa ta aqui 12 man, e misa di aqui 13 man que just que men is nota para arriba e agenda, nota by door, is niet just 9 de juli nota by door, que men nos misa ta just 2 de juli, en vez di just 9 de juli. Tuma nota just por favor. Maneira ta costuma, nos ting nos mesa di boca dushi, awe nos ting sausage roll, croquette, macaron, ter di coco, e di primo, letter e Johnny Cake. Nos da guarda bosso aqui rato. Romana mi quer chama di nos tesoro ng masculino dilante. Ryan, lo para pas dilante un rato. Romana, Ryan tem par di Anya Caba, que está de nos werkgroep. Ryan ta regla sempre il live stream. Non sta lastimamente Ryan ta by Corso Beck pronto. Che mai nos by mes di nos tesoro na masculino. Ryan ta un guy hopi jolly sempre eta para clapa ajuda-nos. Nos by sim so falta mais hopi mes. Ryan, danke. Danke para Turcos que basta manos e nós desejamos. Turcos bom. Danke. Ryan, undanki. Sorry. Ryan, undanki. Undanki na Pastor Lemmens. Dank u wel. Undanki na nos acolyte Omari. E undanki na nos servidor Chardey. Undanki também na nosso lector Edlin. Danke para ajudar-nos a ver. Nós esperamos de mira a senhora Edlin. Depois, ora senhora vem com vakantie, trobe. Danke também a nos cor God's Praising Ministry, of Promising Ministry. E finalmente, danke na Bosnang, porque se Bosnang nos não consegui fazer o santo sacrifício de missa aqui. Nos queremos chamar finalmente, tu nos tatanan para delante? Tatanan. Tu Reni Tata, por favor, passa para adelante. Ainda não. E Tata não promete, depois é cumpleaños tanto, imagina. Pastor le bendicionamos e depois nós temos um regalito chiquito para você.
Pastor, kunt u ook de jarige? Is nu een ahasi anja of die alge celebra? Of kepa na een tiki bendita po pasa pa di lansi? Benediction de Dios Todopoderoso, Tata, Yo y Spiritu Santo. Amen. Baha ribabozo, Ikeda semper cubozo. Amen. Ik wens u al een hele fijne avond toe en smakelijk eten voor zo dadelijk.